Het begon allemaal als een grapje. Het was eigenlijk gewoon als een weddenschapje. Wie als eerste verloor, ja, wie als eerst weer vooruit ging lopen, die moest de andere frikandel tracteren. Maar uiteindelijk besloten Meerte, Sarah, Esther, Damien, Gerben en Gerard ermee door te gaan. En de hele avondvierdaagse achteruit te lopen. Makkelijk is het niet. Want je moet goed opletten waar je loopt. Merkt ook de cameraman. Gaat het? En ook bij Lucas gaat het bijna mis. Ja. Lekker op tijd. Het is dus wel handig als één iemand vooruit loopt en meekijkt. Omdat als ze bijvoorbeeld tegen een boom of zo aangaan, dan kan ik dat zeggen tegen hun of zo. En het is ook best vermoeiend, vooral het allerlaatste stukje. Hoe gaat het? Slecht. Voeten doen pijn. Jongens, alles doet pijn. De finish is gezegd. Als ze dan de finish hebben bereikt, is het eindelijk tijd voor die frikandel.